hollow. Er zitten F-holes in, die gaan we wel houden. De body shape gaat dezelfde zijn. Normaal zit de jack aan de zijkant. Ruw geshaped met de decoupeerzaag. Testblok van een keukentablet. Eén doen we met allemaal premium stukken, de tweede die wij gaan af met goedkope stukken. Maar we gebruiken dezelfde templates.
toollijst met van alles en nog wat voor de gitaarafwerking. We hebben 2 tops. Voordat ik ga lijmen, ga ik de body aftekenen. Ga ik de F-hole shape op. De versie met humbuckers, de neckpocket. Twee gitaartops, Padouk en Mahonie. Gemaakt in de body. Het lijkt mij leuk om een scheiding te hebben tussen top en body. Ik heb dat wat opgevuld. Epoxy is geen aanrader om dat te doen. Voilà.
veel beter uit. Deze hebben we ook nog. Mooi los. Mooi hard.